Hey guys! Welcome to my YouTube channel. Voor vandaag gaan we Nederlands praten. Ik heb hier een speciale gast bij mij. Zij heet Chantelle Kamit. Zo, Chantelle, vertel een beetje over jezelf. Wat doe je allemaal? Ik ben een beetje op Instagram. En ja, ik ben een beetje bezig met mode. Ik ben momenteel begonnen met mijn eigen zaak. Zeek, C-E-E-C-K, check Instagram. Dus je ziet jezelf ook meer als een influencer. Hoe denk je dat je zo'n grote influencer bent geworden in Suriname? Is eigenlijk lang terug begonnen. Weet je nog, body en zo? Ja. Body en zo. Begonnen foto's maken en toen met migraam is TBS ben ik fotograaf geworden en is photogenic geworden. Nou, dus het een beetje gaan rollen met iedereen en toen begon ik eigenlijk foto's te maken voor Shana. En daar is het eigenlijk een beetje groter geworden. Nice. Dus voor vandaag hebben wij Chantelle's make-up gedaan. Als jullie willen kijken hoe wij dat hebben gedaan, kunnen jullie onze filmpje bekijken. Ja. En ergens op het eind hebben we een kleine surprise voor jullie. Dus blijf kijken en please like en share, subscribe. You know the drill.
Never have I ever pretended to know a stranger. Cheers! Okay, misal yung moeder en dan zoveel mensen en collega's en collega's. Doe nou alsof je En dan komen ze, oh jij bent dochter van zo hè? Ja. Ja, dus dat. En soms gaan mensen even van social. Ja. Maar ik kan ook niet doen van, nee. Probeer nog steeds aardig te zijn. Ja, maar soms heb je zo haast en dan denk je, oh ja, hi. En maak je snel een foto. Ja. Dat is echt wel gebeurd. Soms ben ik gewoon echt bang om te vragen van... Ken ik jou? Precies. Vooral als er oudere mensen zijn. En dan eenzaam wanneer ik ouders en zeg, groet je moeder voor me. Dan zeg ik, wie kan ik zeggen? Dat is wel een beetje awkward. Wat je moet doen? Never have I ever scared myself in the mirror. Sowieso wel. Especially in the dark. Especially now. Wanneer je soms gewoon je make-up goed hebt weggehaald. Oh my god. En dan ga je slapen. Ja. Je wakker en denk je, gewoon overal. Oh my god. Never have I ever googled my own name to see what comes up. Yeah. Ik was mee terug, want er is lachen niet. Never have I ever greeted someone I thought was someone else. Moment of silence. For every time. Ja. Wat is gebeurd? Het gebeurt echt te vaak. Van s'avonds op feestjes. En ik van, oh, het is zo weer. Nou, lees het niet. Ja, vriend. Never have I ever smiled at someone when I realized I wasn't listening to what they were saying. It's very bad. Yes. Oh my god, waarom drinken we constant? Het is zo niet goed. Where the questions? Ja. Never have I ever put a gun on your table. Volgens mij moet je het hele glas opdrinken. Deze. Heb je echt gedaan? Oh ja, misschien op school. Ja, school ook heel veel. Never have I ever driven drunk. Maybe tipsy, maar niet dronken. What? Ik was nooit echt dronken, dat ik dacht, ga ik reden hier. Ik ben wel verstandig, maar dat betreft, ja. I don't want to do it. Ga ik doen. Oh my god. Oké. Het is maar een paar keer gebeurd. Dat gebeurt niet meer. Responsibly right now. Okay. Never have I ever made a fake social media account. Taniella! No way! Weet je, like, dan wanneer je zo in een relatie bent en dan denk je van, like, is he cheating? Oh my god. Really? Oké, ik heb het echt niet kunnen doen. Ik maak meestal alleen fake e-mail-accounts, maar het is meer om die 10% off. Ja, dan maak ik wel fake e-mail-account. Daarvoor alleen. But not other stuff, no. Oh my god. Als je drinkt, hè? Okay. Never have I ever done a body shot. Ben je zo saai? Ik ben weer saai. Ik weet niet, ik vind het raar. Ja, maar ik heb het ook nooit gedaan. Loud enough to quiet the thunder. In love with no doubt, and now I'm never gonna slow down. Never gonna slow down.